ad astra per aspera. Langs de moeilijkste weg naar de sterren. En geef het maar toe, dat hadden jullie niet verwacht. Mijn dank gaat dan ook uit naar u allemaal. De peilingen waren slecht. De commentaren in de pers waren vernietigend. Onze doodsbrief was geschreven. Maar jullie hebben het nooit opgegeven. Jullie, onze militanten, zijn de rots waar onze partij op rust. Onze partij, de Nieuw-Vlaamse Alliantie, de leidende volkspartij van Vlaanderen. De Vlamingen hebben gekozen. En ik wil graag de andere winnaars van deze kiesstrijd oprecht geluk wensen. Vlaanderen heeft gekozen voor het redden van zijn welvaart. Voor een beleid dat mensen waardeert die werken, die sparen en die ondernemen. En Vlaanderen heeft meer dan ooit gekozen voor autonomie. Met die keuzes van de Vlamingen zal rekening gehouden moeten worden. Want Vlaanderen heeft afgerekend met het Vivaldi-bestuur. Ik spreek mijn deelneming uit aan de militanten van de verliezende partijen. Maar ik... Jawel, beste vrienden. Je moet waardig zijn in winst en verlies. En ik spreek die woorden ook uit in de hoop dat deze uitslag ook hen kan inspireren om vanaf nu een andere weg te kiezen.